is er ook wel eens sprake van een kijkersfile? Een? Kijkersfile. Kijkersfile. Nee? De verkeersfiles zijn in november met 30% afgenomen. Het gaat dus de goede kant op. Waar files echter alarmerend toenemen zijn zorgcentra. Scootmobielen en rollators blokkeren gangen en liften, waardoor hulpverleners hun werk niet kunnen doen. Alberton bekijkt dit fileleed in zorgcentrum Amsta. U bent de file voor? Ja, want ze zitten nog binnen allemaal. Ga even naar beneden. Ja. Want het is zo spitsuur hier, hè? Ja, daarom. Dat is volgens mij van de rem al af, hoor. Druk jij er nog op 6 voor die mevrouw? Even Ja, ik kom zo uit. Ja. Je bent nu op 6. Moet jij ook naar beneden? Oh, jij bent een gomme ding. Maar zijn er ook bepaalde mensen die opstoppingen veroorzaken? Ja, dat weet ik niet. Nou, sommige zijn wel erg makkelijk, hoor. Ja? Leg hem maar op uw rollator. U houdt de boel een beetje op, hè? U creëert file. Ja, maar ik kan er niet door. Dus... Kom. Ja, ik kom zo uit. Ja. Nee, ik vraag toch netjes doorlopen. U blokkeert. ANWB Verkeersinformatie. Op de A1 Amersfoort richting Amsterdam tussen afrit Soest en Buswegen 6 kilometer. De rechterrijstok is er dicht, dat komt door een spoedreparatie. En wat zijn de tijden waarop het hier spits is? Nou, dat is meestal 's avonds met warm eten. Ja? Ja. Zijn het voornamelijk de rollators die de opstoppingen veroorzaken? Ja, die rollators, dat zijn verschrikkelijke dingen, hè? Ja, wij zitten er ook zo mee, ja. Maar ja, we hebben ze toch nodig. We hebben ze nodig, niet lopen. Ja, anders dan gingen we kruipen. Want dat is onze steun. Ja. Maar het houdt de boel wel enorm op, hè? Af en toe, niet altijd, hoor. Denkt u dat het een goed idee is dat wij hier een beetje het verkeer komen regelen? Ja, dat lijkt me geweldig. Wat is het hier altijd zo'n chaos? Als er zo'n feest is wel, Ja? dan wil iedereen zo grauw mogelijk naar beneden toe. Dames, wat vindt u van de nieuwe maatregel? Van die 30 kilometer? Ja. Nou, dat lijkt me wel wat veilig. Ja. Ja. Dames, dan hebben we hier een hulpmiddel geplaatst. Wat denkt u daarvan? Wat voor een hulpmiddel? Ja, dat u er rechts langs moet. Oh, hier. Ja. Mooi. De verkeerssituatie is gewijzigd. Aha. We moeten aan die kant langs. Dan staan we in de file, hè? Ja, in de file. Ja. Nou ja, we hebben de tijd, hoor. Ja. Vindt u niet lastig, die filevorming? We gaan hier met 30 kilometer. Is het een verbetering? Nou, gedeeltelijk wel. Want als iemand langs moet, dan moet hij deze kant op. Ja. En de andere kant moet die kant op. Precies. Ja. Dus u bent blij dat we dat zo gedaan hebben? Nou, als het nuttig is wel, ja. Graag gedaan.